Deze week kwam er een nieuwe cd uit van Nienke Laverman. Alter, zij hiet het nieuwe album. Het ze maken te met de Spaanse producer en gitarist Javier Limon. En is gedeeltelijk in Madrid en in Weidum opname. Arun Snoing die is op promotietour in Hilversum en Herman Zijlstra mocht wel even mooi. En er is hemelse muziek van Nienke Laverman. Deze Friese schone die heeft haar album uitgebracht in maar liefst 37 landen. Ze zingt hier een prachtig liedje en ze eert haar grote voorbeeld. Stel je voor wie je nomade, dan heb ik best een skofke iets van. En nou weet ik het even net. Nou weet ik net wat de volgende stap is, wat je naai komt. Dus het moment dat ik dat wel weer hier, dat weet ik nog heel goed. Dus zit ik te mediteren in de Pyreneeën. En toen kreeg ik het idee voor altijd. Toen kwam de titel, ik eigenlijk misschien wel als eerste nog voor teksten of muziek. Nienke is joert op een paard met Sietse Pruksma. Sietse is ook haar partner en ook een artistiek klankboord van Nienke. En dan begint eigenlijk te ziekje, nou ja, wat was vertellen, wat heeft nodig? En hoe komt Nienke hier het beste uit? Hier is niet de keuze maar iets kent van nee, we durven weer een mooie plaat hier in Nederland. We gaan al die 40 theaters al, het was seizoen en that's it. Maar ik denk dat we nou ja, op een punt zitten dat je denkt van ja, we moeten wel net verder zijn. Ik dacht wel van het is dit keer wel eens goed wezen om eens het is dichtbij te zien. Ik heb iets met culturen en vieren landen en de tradities die daar leven. En dat had een bepaalde aantrekkingskracht, vooral misschien omdat het vier voort is en omdat het onbekend is. Maar dan zie je toch vaak hinnen over de dingen die je dichtbij je hebben en die het eigenlijk heel bijzonder binnen. Dus dat vond ik nou wel sowieso stiet om eens te zien van ja, broek nou eens wat die hier inspireren zo. Als hier de boet is namelijk ik een heel mooi karakteristiek landschap, is ik een heel eigen cultuur. Rondkijkende vechten, hemelbestormers. KRO, de muziek zegt alles. In de studio van Radio 2 zet Nienke haar nieuwe internationaal oriënteerde boeker en manager. Nienke kwam ooit bij ons langs, een tijd terug. En toen zei ze, ja, ik wil graag meer internationaal gaan werken. En wij werken heel veel internationaal. En ik dacht, moet ik eerlijk zeggen, in eerste instantie... een zangeres in het Fries, internationaal. Lijkt me in Nederland al lastig, hoezo internationaal? En toen zei ze van, ja, maar ik ga een plaat maken. En ik heb een producer en die heet Javier Limon. Nou, die is internationaal heel bekend en die kende ik ook. Dus ik dacht van, nou, als dat zo is... dan willen we wel eens gaan kijken, want dan biedt het wel mogelijkheden. Nou, een paar weken later zat ze met Javier Limon bij ons in het kantoor. En sindsdien trek ik heel Europa door als ambassadeur van een Friese zangeres in het Fries. En sta ik uit te leggen waar Friesland ligt. In Engeland staat ze op het WOMED Festival. Dat is een heel groot festival, ooit geïnitieerd door Peter Gabriel. Waar een soort van, ja, noem het wereldmuziek. En dan heeft ze een enorme goede spot, in een grote tent, op een heel mooi moment staat ze daar in Reading, een groot festival. Er gebeurt echt in een paar weken, waar wij er al soms dus hier bezig zijn om bepaalde dingen van te krijgen. Dus het is gewoon super. Dat vind ik al heel bijzonder, dat gewoon al die Engelse kranten, de Independent en de Guardian, en die schreeuwen nou oer. Nienke ontdekte de Spaanse vrouwmuzikant en producer van haar nieuwe album Javier Limon op YouTube. Maar ja, dat is goed. Dat is gewoon onbereikbaar. Want dan is wat door hem opzietje en dan leest van, hij had de Grammys won, Producer of the Year, dat soort dingen. Dat je goed. Nou ja, dat is dus helaas net byline om daar. Maar toen werk je. Maar ik dacht op een gegeven moment, ja, ik kan hem natuurlijk wel een mail sturen en dat had ik die in. En toen was iedereen enthousiast. Ze nou, kom maar langs, dan kunnen we het er zo hebben. Dus toen ben ik met Sietse naar Madrid gegaan. En heel leuk gesprek gewoon. En vooral, waar Marco spelen daar. Dat is natuurlijk wel belangrijk, omdat er veel dat er echt een klik is. Nou, dat weet het dus wel. Dus ik vond het geweldig. En hij wie ik direct geïntrigeerd door dat Friesk. Dat hij dus eigenlijk zei van, ja, je hebt misschien net in Friesland een muziektraditie of zo, die het vier voor omgeeft, weet je, op bogen kennen, zoals wij hier de flamenco hebben. Maar je hebt wel een taal die superal muziek in hemzelf is. Nou, dat vond ik wel weer een eye-opener. Is nog wat in het zorg, die dag dat een leven
heb zelf dit keer eigenlijk alle nummers schreeuwen. Het vorige album dat ik al die in mijn tekst. Nu heb ik zoiets van, maar weer een stapje verder. Mezelf pushen om nou dan ik Pierre zelf alle muziek te schreeuwen. En dat vind ik heel lastig, want ik heb net een consortium-achtergrond, dus ik zit dan op een pianootje van... Het nieuwe album Alter van Nienke Laverman zit wel een beetje in het teken van de gearworking. En dan net alleen nog met Gabriel Limon, de Emmy-winning producer, maar ook met dichter Tjebbe Hettinga. 44 stieter. Van een berg. Maar de hand naar de grond. De taal is altijd het beginpunt. Dus het begint het voor mij, ik mooi in het schreeuwen. Ik schreeuw altijd eerst de tekst en dan komt de muziek daaruit voort. En ik heb ook van Tjebbe geleerd van, er zit zoveel al in de klank van de taal, wat ik al wat vertel. Dus dat is de woorden en de betjutting. Maar het Fries, die heeft gewoon een grote kwaliteit in hoe het klinkt, hoe het streamt. En dat vertelt ik al wat in hemzelf. Dus dat kan al een bepaalde emotie overbrengen. En daar word ik wel geïnspireerd door Tjebbe, misschien nog wel meer op ziek dat betjutting en klank zuiver liek opgingen. Jou die deel, bij de dingen zat ze binnen, zat de dingen haar al deljoen haar bij jou. Nou, de plaat Alter die is deze week uitgekomen en vandaag speelt ze hier live bij ons in de studio. Ik ga me nu alvast voorbereiden op kippenvel met Nienke Laverman. Als de tijd maar om jezelf niet ooit de deel. Ik heb heel veel uitproberen, maar normaal dat ik allerhande dingen bezocht, maar elektronica en alle uithoekingen zeg maar, van mijn stem ik wat verkend. En dat je nou denkt van maar de wichtige dingen waar ik in mijn kracht steen is juist door het kwetsbare te broeken. En dus het lied te houden, akoestische instrumenten. Dus dan komt ik automatisch die stem dichterbij, denk ik.